ze zijn er klaar voor. 1800 meter, de start is vrij. Vertrokken, partie en de start is gevallen. Ik denk dat Belle du Jour de kick-off miste. En het best weg is Celina Béret. Celina Béret, Zara Sky aan de buitenzijde. Aan de binnenzijde hebben we dan Boccaccino. En achteraan het veld hebben we inderdaad Greeley's Love. Met aan de binnenzijde Belle du Jour. En zo worden de posities ingenomen. En trekken we richting de tribune onder het leiderschap van Lilian en Zara Sky. Kemto zit aan de binnenzijde van Intrepido. Intrepido aan de buitenkant van Lilian. En we draaien de benedenbocht in met Zara Sky in derde stelling. Achter Zara Sky zien we dan Hugely Exciting. Kemto die verliest een paar lengten in het voordeel van Priscilla Peilman met Zakhar Star. En achter Zakhar Star volgt dan Zara Sky, Kemto en Boccaccino die volgen. En achter Boccaccino die zien we dan een lengte verderop. Niemand minder dan aan de binnenzijde Inkerman. En aan de buitenkant Statu Quo. Zo zijn we aan de overkant met Intrepido als koploper. Aan de buitenzijde opererend. Intrepido aan de buitenkant van Lilian. In derde stelling, Hugely Exciting. Met aan de buitenkant Alice Berstio en Celina Béret. Galgernet die volgt dan mee in vijfde stelling aan de buitenkant met Zara Sky. Ze heeft Kemto in het kielzoog. Aan de binnenzijde Priscilla Peilman met Zakhar Star. En Kieran Bram die volgt dan een lengte verderop met Inkerman in het spoor van Statu Quo. Wanneer we de Hofbaar bocht onder handen nemen. Nog altijd met Michel Bloemenauer en Lilian als koploper. Lilian met aan de buitenzijde Celina Béret. Die komt nu opzetten in derde stelling in Intrepido. Zara Sky die ligt dan vierde. Statu Quo en Inkerman komen opzetten aan de buitenzijde met Zakhar Star en lengte verderop. De backmarker is nog altijd Greeley's Love. We zijn op iets meer dan 300 meter van huis. Lilian wordt aangevallen door Celina Béret. En vanuit de achterhoede is het Inkerman en Kieran Bram die de achtervolging inzet richting Celina Béret. 200 meter van huis en Inkerman moet nog twee lengten toerijden op Celina Béret die er richting de finish met een lengte voorsprong. Inkerman die ligt tweede. En het is Celina Béret die wint als tweede. Inkerman close voor de derde plek. Lilian en nog van achter de wolken kwam Greeley's Love nog richting de vierde of de derde plek.